to the snow, I cannot go into work today. All my clients cancelled. The public transport is basically not running. Trams, trains. It's hard to even ride a bike. Tja, wat doen de mensen na een jaar corona? Je zou kunnen zeggen dat ik me erop toegelegd heb een corona-cliché te worden. Ik ben weer begonnen met mijn eigen brood bakken. Dat deed ik toen ik op kamers ging al. Ik vond het brood uit de winkel niet te vreten. En zoals iedereen in coronatijd ben ik weer begonnen met brood bakken met de no-knead methode. Niet kneden, ideaal. In het begin met zuurdesem. Maar als je niet in staat bent een plant in leven te houden, dan is het misschien wel erg ambitieus om een zuurdesemstarter in leven te houden. Dus nu maak ik het en laat ik het een week in de koelkast staan en dan smaakt het ook een beetje naar zuurdesem. Ik neem jullie even mee door mijn huis, door een stukje van mijn huis. Al eerst even buiten kijken. Kijk eens hoe mooi het plein erbij staat in de sneeuw. Wat te gek. Zo, nou, ja, plekje. Op tafel, waar ik het met leerlingen aan doe. Nou, zoals je ziet, voldoende ruimte om afstand te houden. En even op de grond kijken. Hier wat matjes, die zijn nodig voor de stampende leerlingen. En dit is voor de kleine leerlingen. Nou ja, ik mag nu dus 1 persoon per dag hebben en de rest gaat allemaal via mijn laptopje online, skypend. Nou, dat is een beetje behelpen natuurlijk, maar het moet maar even voor de komende tijd. Ja, het is een beetje behelpen, want samenspelen gaat niet echt via Skype. Alleen voor- en naspelen, dus voor de mensen die dat nog prima vinden, vind ik het in ieder geval voorlopig de beste oplossing. Nou, fijne dag allemaal. Ik heb in Rotterdam al een tijdje in een anti-kraak in een voormalige basisschool gewoond. Dus kennelijk heb ik daar iets mee. Want nu woon ik weer in een voormalig schooltje. Eigenlijk een soort van voormalige kleuterklas of kinderopvang. En dat kan je vooral in de keuken nog heel goed zien. Heel geel en heel vrolijk, maar heel gezellig. Het is Danique en we proberen goede journalistiek te steunen, dus ik hoop dat het helpt. Dit is een woordenboek voor, hoe noem je het, algemeen beschaafd Tsjechisch. En dit is voor wat minder beschaafd Tsjechisch. En als ik een nieuw woord leer, dan plak ik het op de koelkast. Ik zit hier ook vaak mijn Frans te oefenen, want dat heb ik nu nodig voor mijn werk. En dus ik wilde collages maken, maar ik heb alleen maar heel veel plaatjes uitgeknipt en ik weet eigenlijk god niet wat ik ermee moet doen. Hier hangt van onze vrienden
stereo naked. What the hell is a platypus? Ja, en verder ga ik een beetje los op studioapparatuur. De mens moet wat. Achter mij staat mijn rekje met al mijn apparaatjes. En mijn microfoontjes. Dus daar neemt de mens thuis ook mee op. Ja, aan apparatuur heb je niks zonder mooie instrumenten. Dus ik heb deze fantastisch mooie nieuwe gitaar gebouwd door Petr Sterno uit Tsjechië. Helaas is er wel gelijk een stemknop kapot gegaan. Kan hij niks aan doen. Dus ik kan hem nou niet laten horen. Ja, en tijdens coronatijd heb je ook alle tijd om zoiets te micromanagen. Dus de headstock is volledig naar eigen ontwerp. Het gaat momenteel erg slecht in Tsjechië met de COVID-situatie. Dus de lockdownregels die al behoorlijk streng waren, die zijn vanaf vandaag nog eens flink aangescherpt voor de komende 3 weken. Je mag je gemeente niet meer uit. Veel winkels waren al dicht, er was al een avondklok om 9 uur. Dat blijft allemaal zo. Evenementen überhaupt niet invragen. En de gezichtsmaskers, die mogen niet meer van stof zijn. Mogen ook niet meer van die chirurgische maskers zijn, ook niet 2 over elkaar. Je moet een respirator dragen. En die zijn uitverkocht. Oh, ja, ik heb al de hele week hetzelfde t-shirt aan. Ik praat alleen maar met mensen via de chat. Daar rijk je het toch niet. Nou dan. So now we are at the west part of town, Rotterdam West. This is the area where my studio is. It's in this building. There's nobody here, just maybe 1 or 2 people because it's Saturday. There we come to my room. You might recognize it. Some of these names on here. We have a restriction, curfew, so we have to be home by 9. This is where I'm practicing getting much better on drums. Dit is een Czech-Ease travel base. Niet dat ik binnenkort ergens heen ga travelen, maar je weet maar nooit. Hij is heel fijn, heel licht en heel lelijk.